Maar dat hindert niks. Het mag wel. Ja? Goeie. Goeiedag, hallo. Wat wien je dan? Stoelen schoonmaken. Zorgen dat de boel schoon gaat naar boven toe. Anders worden ze te nat en vies en groen. Dus dat willen we niet. Dus dan ruimen we ze mooi op. Zo is dat. Je mag hier een baasplakje. Ja, mooi hè? Ja, heerlijk. Ja, ook lekker. Het vogeltje is gezellig. We hebben wat kippenboel. En het vee van de buren eromheen. En wat hebben we maar onder wasgelieden hingen? Schapenvelletjes hè? Lekker warm om op te zitten. Want we hebben leren bank en dat vind ik niet echt lekker warm. Niet lekker knus. Dus daar hebben we er maar wat velletjes en wat dekentjes op. Met kussentjes erbij. En mooie kleurtjes. Mooie kleurtjes, ja. Daar ben je sowieso gek op, ja. Mijn man komt uit Zwitserland. Ik heb er 34 jaar woond. 36. Of 36 jaar, nou ben we teruggekomen. Of ik ben tenminste teruggekomen. Hij is metgekomen. Met als wens in de buurt waar het vlak is. Dus dan zitten we hier. En wat dien je hem in Zwitserland? Horeca. Wat in jou Horeca. is Horeca. Ja. Ben ik toen de tijd heen gaan. Toen beviel het mij wel goed, dus toen ben ik gebleven. En nou is het lekker hier. Dus jou hebben de leefde gewoon mooi naam ja, eigenlijk. precies. Ja, hij is Ja. gelukkig met. Ja, moet. En het is ook mijn kok, dus wat dat betreft is het wel heel gemakkelijk. Jo bent altijd de kok in het restaurant. Ja. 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 Is het in Ja. Ginem dan wat Toppie, goed? best. Echt best, ja. Nooit zo gezellig gehabt. Ja, Zedik, alles. Wij hebben alles. De koeien van Weidzicht. de buren. Zicht van 50 kilometer heb ik nooit gehabt. Altijd de berg voor de ring. Ja, maar dat wil je bergen, denk ik. Ja, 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 dus ja, dat was wel heel wat anders. ja. Ja. Wat had je daar? Uitzichtpunt. Uitzichtpunt. Ja. Dat is in de hoogte, kind. Hovert, Zedik. Mooi, prachtig. En dat is Playa. Echt mooi, hè. Ja. En ben je blij dat je bij thuis binnen? Ja, ik wel. Hè? Ja. Want ik had er zelf niet zo erg in. Maar ik heb ook nooit gedacht, als ik naderhand met pensioen ben, dat ik dan het gevoel heb, ik wil weer naar Friesland terug. Maar toen hij op een gegeven moment vroeg, toen hadden we het restaurant verkocht. En toen zeiden we, we zuster nog willen wonen. Nou, toen zei ik, doen we dan maar Friesland. Nou. En toen zei hij, nou, dan doen we dat. We maar zien waar. Dus toen mocht hij op een gegeven moment zijn eisen een beetje stellen. Dat hij zei van, nou ja, ik wil graag wel in een dorpsgemeenschap, maar wel niet de buren te dichtbij. En met een rieten dak het liefst. Ja, Nou, en ja. Weidzicht. En Weidzicht, ja, nou, en Ja. dat hebben we dus. Ja. Nou, nog een heel soort leefde en geluk. Ja, Tang en dankjewel. Spiering. Ja. Ja. Het zal wel lukken, denk ik, ja.